wel goed. Komt het vast wel goed. Dank jullie wel. De 31ste editie van het Deventer Open Podium vulde ook dit jaar weer alle zalen en foyers van zowel de Deventer Schouwburg als de Leeuwenkuil. In totaal deden er meer dan 60 groepen mee op het gebied van dans, zang, muziek, theater, kleinkunst en pop. Naast alle grote verenigingen waren er ook kleinere, intieme optredens te bewonderen. De 31ste editie en wij doen het ieder jaar omdat de groepen het heel erg leuk vinden om op te treden in de Schouwburg en de Leeuwenkuil. Het publiek vindt het heel erg leuk en het is eigenlijk een uniek evenement in den landen. Nergens anders hebben ze zo'n evenement als dit. Mijn zegen al te verpakt met de rug, het was vaker gaat het goed, maar beland ik op zo'n kut dan. En dan ga ik lekker zitten en denk ik aan de dagen die ik liever niet. Maar jullie hebben geweldig gespeeld net. Nou, we proberen wel wat meer moderne nummers erin te krijgen. Niet te veel oude klassieke swingnummers, maar nee. Ook een beetje afwisseling. Ja. Dat het moderne publiek het ook leuk vindt, zeg maar. En jij doet ook altijd mee met Deventer Open Podium? Wij doen meestal mee met Deventer Open Podium, omdat wij ook afhankelijk zijn van nieuwe leden. En het is een goede gelegenheid om te kijken of er mensen belangstelling hebben om bij ons in het orkest te komen. Ja. Het is een hele gezellige dag. Iedereen die staat hier op het toneel, tussen kuntje, muziek, dans. Ja, dat is hartstikke leuk om hier de Schouwburg een hele dag open te zetten voor alle amateurverenigingen hier in Deventer. Daarom nooit opzij kijken. Ik heb vannacht gekeken en gezien. Verder gaan, ik wil niet meer alleen zijn, alleen nog maar bij jou zijn. Het voelt als een geschenk als ik weer aan je denk. Ik wil alles met je delen, jaren worden velen. Dat we samen zijn, maar eerst nog naar de finishlijn. Ik wil naar de finish. Door de meer dan 60 aanmeldingen en hulp van meer dan 50 vrijwilligers was ook de 31ste editie van het Deventer Open Podium weer een groot succes.